koffie. Oh, dat was heel heet. Alright, cool. Hallo. Mijn naam is Pascal en op dit kanaal maak ik video's over dingen die mij en hopelijk ook jou nieuwsgierig maken. En dat kan echt over van alles gaan. Ik heb een erg breed interessegebied. Voor we beginnen, als je nou denkt, wow Pascal, heb je nou een sok om je microfoon heen? Ja, dat heb ik inderdaad. Goed gezien. De reden daarvoor is dat een microfoon heeft normaal gesproken zo'n popfilter. Maar ik wil hem gewoon vasthouden en dat is heel irritant om dat ding dan voor te hebben. En ik heb ook niet zo'n plopkap. Dus toen dacht ik heb een hele hoop single looking for a job sokken in mijn kast liggen. En het leek me wel leuk om er eentje om deze microfoon in te doen. En is meteen het probleem opgelost. Dus vandaar. Oh, en dan krijg ik ook niet van die zweethandjes met zo'n metaalgeur. Heel erg praktisch. Hallo, slim. Dubbel win-win. En deze sok is meteen een mooi bruggetje naar het onderwerp voor vandaag. Namelijk fast fashion. Alright, cool. Goed, waarom nou fast fashion? We hebben het er eigenlijk nooit over. We hebben het heel vaak over, moet je vegan zijn of niet? Moet je je afval scheiden of niet? We moeten zeepblokken hebben voor shampoo, conditioner. We moeten tablets hebben voor schoonmaakmiddel en voor je tanden te poetsen. We hebben het zo weinig over kleding en over de kledingindustrie, terwijl het zo'n gigantisch probleem veroorzaakt op heel veel verschillende gebieden. We gaan het eerst even hebben over de geschiedenis. Wat gebeurde er eigenlijk voor fast fashion in beeld was? Dan gaan we kijken naar wat fast fashion inhoudt. Dan gaan we kijken naar de problemen binnen de kledingindustrie. En vervolgens gaan we kijken hoe ze met z'n allen kunnen oplossen. Voordat fast fashion bestond en ook voordat televisie en internet een ding waren, keken mensen naar de Franse modehuizen om erachter te komen wat de trends gingen worden binnen de kledingindustrie. Bekendheden gingen naar Parijs toe, kochten daar hun kleding en droegen die vervolgens in andere delen van de wereld, waardoor de rest van de mensen konden zien dat dit populair was. Het duurde in die tijd ook nog jaren voordat een kledingstuk van de tekentafel in de kledingwinkels hing. En dat had alles te maken met een langzamer productieproces dan we tegenwoordig kennen. Ze hadden op dat moment gewoon de middelen nog niet om het zo snel te produceren. Toen kwam Zara. Kennen we natuurlijk allemaal inmiddels als een soort boegbeeld voor de fast fashion. En dat is niet van niks. Zij begonnen daar namelijk mee. Dat kunnen we natuurlijk niet met zekerheid zeggen, maar zij brachten in ieder geval de fast fashion naar de westerse markt. Tussen 1980 en 1990 zette Zara dit businessmodel op en tussen 1990 en 2000 namen gigantisch veel merken dit over. Inmiddels is fast fashion zo normaal geworden dat we zelfs een subtak hebben bedacht, ultra fast fashion. En aan de top daarvan staat, je raadt het al, Shein. Shein is het shine, het interesseert me niet. Dat is waar we op dit moment staan in de kledingindustrie. Ik ga in deze video gebruik maken van de 4 levensfasen van een kledingstuk. Als een soort leidraad door de hele video heen, zodat het allemaal lekker georganiseerd blijft. Als eerste hebben we de productiefase. Die spreekt eigenlijk best wel voor zich. Het gaat gewoon om alles tot aan het moment dat een kledingstuk in de winkel komt te hangen. En dat begint dan bijvoorbeeld al bij het katoenplukken. Fase 2 is de retailfase. Alles wat we doen om een product te verkopen. Dat gaat over kleding in winkels, maar ook online, e-commerce, marketing. Alles wat bedrijven, merken en organisaties doen om jou iets te verkopen, dat is de retailfase. Vervolgens als derde aan de beurt hebben we de gebruiksfase. En dat is vanaf het moment dat wij een product kopen in de winkel of online en het vervolgens weer weggooien. Alles daartussen is de gebruiksfase. En als vierde hebben we dan de afdankfase. We willen een product niet meer. Wat doen we er dan mee? Alle mogelijke dingen die we er dan mee kunnen doen, dat is de afdank. En dat zijn de 4 levensfases van een kledingstuk. Maar wat is fast fashion nou precies? Als we kijken naar de definitie van fast fashion, dan zijn er eigenlijk 2 betekenissen die wij hangen aan het woord. En de eerste is dus de oorspronkelijke definitie. En dat is dus een businessmodel waar Zara mee kwam al die jaren geleden. Oprichter van Zara, Amancio Ortega, dit zeg ik sowieso fout, die zag hoe het ging in de kledingindustrie en hij dacht, besties, dit kan vele malen sneller. Wat hij deed was, hij ontwierp een productiemodel, dat noemen we een just-in-time model. Dit wordt super oppervlakkig, want ik ben niet heel erg thuis in de businesswereld. Dus als je hier een opmerking over hebt, laat het vooral weten. En wat het inhoudt was dat in plaats van dat een product vanuit de fabriek naar de opslag gaat, dan vervolgens weer naar een andere opslag gaat, mogelijk naar nog een andere opslag gaat en dan pas in de winkels terechtkomt, dat de productie van een kledingstuk
precies op het juiste moment klaar is om meteen naar de winkels doorgestuurd te worden. Dus wat er vervolgens gebeurt is dat de productie een stuk sneller gaat en ook een stuk goedkoper, want al die opslag is niet meer nodig. De oplages die besteld werden voor in de winkels werden hierdoor ook een stuk kleiner, waardoor in plaats van 1 keer een gigantische oplage die misschien helemaal niet verkocht zou worden, een kleinere oplage besteld kon worden en vervolgens als deze dan goed in de smaak viel, kon die gewoon opnieuw besteld worden. Omdat het productieproces zoveel sneller ging. En hierdoor komt het ook dat Zara dus 1 keer in de maand een hele nieuwe collectie in de winkel kan hebben liggen. In plaats van 1 keer in het jaar. De tweede definitie van fast fashion is er eentje die we zelf hebben bedacht. Om uit te zoeken wat die definitie voor mensen nou precies is, heb ik een poll gehouden op Instagram. Ik heb de vragen gesteld. Ben je bekend met de term fast fashion? Waar denk je vooral aan bij de term fast fashion? En hoe belangrijk is duurzame kleding voor jou? In totaal hebben 50 mensen antwoord gegeven op deze vragen. Dus dan weet je ongeveer hoe betrouwbaar dit onderzoekje van mij is. Allereerst bleek dat 7% alleen de term fast fashion kende, maar niet de betekenis erachter. 88% wist ook wat het inhoudt. En 5% had nog nooit van de term gehoord. De antwoorden die mensen gaven op de vraag: waar denk je aan bij de term fast fashion? Helaas alle reguliere fashion op dit moment. Altijd nieuwe trends om meer/nieuwe kleding te verkopen. Redelijk goedkope kleding van grote ketens die eigenlijk maar 1 seizoen meegaan. Massa's geproduceerde kleding die maar korte tijd in de mode is om vervolgens in de kledingwoestijn te verdwijnen, denk ik. Wat iedereen draagt. Goedkope en slechte kwaliteit kleding. Hippe, betaalbare kledingwinkels als Primark, Pull&Bear, H&M, etc. Betaalbaar, maar schadelijk. Winkels zoals Primark, Shine, etc. Kinderarbeid en Shine. Merken als H&M, Zara, Primark. Veel afvaldump en ongezonde leefomstandigheden voor arbeiders. Primark en zielige kindjes. Goedkoop, slechte kwaliteit. Naapen van haute couture. H&M, Zara en de gehele groep. Slechte kwaliteit. Shein. Goedkope productie, slecht voor het milieu. Goedkope kleding, Zara en H&M. Fashion binnen minuten klaar, net zoals fastfood. Hallo, ik zie er een beetje anders uit, want het is een nieuwe dag. Volgens een onderzoek van K+V in opdracht van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat zijn er 4 mechanismen die fast fashion op dit moment in stand houden. Allereerst is er de competitieve markt. De competitieve markt waar sprake van is, zorgt voor een continue wedloop waarin fashionbedrijven drukken op kosten. Zowel op de inkoopprijs, tijd en kwaliteit en het toepassen van andere tussen haakjes goedkopere grondstoffen zoals polyester. De langgerekte ketens. Doordat de ketens vele schakels kennen, zijn veel fashionbedrijven beperkt in staat om invloed uit te oefenen op de gehele keten tot aan de grondstoffenproductie. Het is voor partijen dan ook lastig om goed en slecht van elkaar te onderscheiden en keuzes te maken door de veelzijdigheid van duurzaamheid in de keten. Ketens zijn verweven. Kleding uit logistieke ketens van zowel fast fashion kleding als van conventionele kleding zijn grotendeels dezelfde ketens. Althans, er kan niet gesteld worden dat dit verschillende ketens betreft. Des te dieper men de keten ingaat, des te groter de verwevenheid van ketens van fast fashion en conventionele kleding. Consumentisme. In de huidige maatschappij is de afgelopen decennia sprake van een sterke toename van besteedbaar inkomen en goedkoper wordende producten. We kunnen ons meer veroorloven, waardoor producten een steeds kortere doorlooptijd kennen. Er wordt als het ware minder waarde gehecht aan spullen. Deze 4 mechanismen komen zo meteen ook nog terug in de problematiek die ik ga bespreken. Oké, nu we weten wat fast fashion is, kunnen we wat dieper gaan duiken in de problematiek in de kledingindustrie. Dus laten we beginnen met de productiefase. Allereerst is de kledingindustrie op olie na de meest vervuilende als het gaat om water op deze planeet. Doordat fabrieken te weinig of helemaal geen geld hebben om water gebruikt in de productie op een goede manier te reinigen en af te voeren, wordt het voornamelijk gedumpt in nabijgelegen rivieren en meren. Waardoor het komt dat op sommige plekken op de planeet het water hele funky kleuren heeft. Maar dat is natuurlijk niet zo leuk als het eruit ziet. Dit water wordt namelijk wel gewoon gedronken door de mensen die daar wonen in nabijgelegen steden en dorpen. Omdat er gewoon geen ander water voor ze is. Waardoor heel veel mensen ook ziek worden van deze watervervuiling. There are places that have been identified and acknowledged as, having unusually high cancers associated with poor water quality. They do have problems with drinking water supply of blue-green algal toxins, so there's a high incidence of liver cancers that are associated with that. Daarnaast zijn er natuurlijk de hele bekende sweatshops, waar je vast al ooit van hebt gehoord, waar de omstandigheden voor werkers
slecht zijn. Hundreds are dead. Hundreds more might still be buried alive after officials in Bangladesh say factory owners ignored an order to evacuate. Some 400 dead. Hundreds still believed to be missing. Garment workers in Bangladesh paying the price for cheap clothing. Werkers maken superlange dagen zonder pauzes, zonder te eten, zonder te slapen. Daarnaast wordt er geen rekening gehouden met het welzijn of de veiligheid van de arbeiders. Er is ook sprake van seksuele intimidatie op de werkvloer. En dan is er natuurlijk ook nog sprake van kinderarbeid. Zoals ik net al noemde, zijn er hele langgerekte ketens en zijn die ook allemaal verweven met elkaar. Hierdoor is het super lastig om als eigenaar van een merk of winkel te checken of alles wel goed gaat binnen jouw productieproces. Stel bijvoorbeeld een contract op met een fabrikant die de afwerking van jouw product regelt. En daarmee stel je regels op en daar gaat deze persoon mee akkoord. Maar vervolgens haalt deze zijn producten weer ergens anders vandaan. En in die fabrieken kan het zo zijn dat de arbeidsvoorwaarden helemaal niet zo mooi zijn als jij eigenlijk voor ogen had. Maar daar zie je niks van, omdat het weer gaat om een nieuw contract. Zo is het heel erg moeilijk voor winkeleigenaren en hebben ze ook wel een excuus om te kunnen zeggen, we weten gewoon niet wat er gebeurt, want we hebben die connecties niet met iedere schakel in deze keten. De retailfase. We kopen steeds meer kleding. Uit onderzoek van Maatschappelijk Verantwoord Ondernemen Nederland en de Hogeschool van Amsterdam blijkt dat de gemiddelde Nederlander 173 kledingstukken heeft. Elk jaar worden 46 nieuwe kledingstukken gekocht, waarvan 1/3 niet of nauwelijks wordt gedragen. De gemiddelde prijs van elk item is ongeveer €16. Ja, ik weet niet hoe het met jullie. Ik vind €16 vind ik echt bizar. Dat is zo weinig geld. En dat komt ook weer door wat ik noemde als een mechanisme dat fast fashion in stand houdt. En dat is de concurrentie die bedrijven tegenwoordig ervaren. We leven natuurlijk in het influencer-tijdperk, waarin e-commerce gigantisch groot is. In de afgelopen jaren met corona heeft het natuurlijk lekker kunnen inspelen op de verveling van mensen. Want een heleboel mensen gingen een hele hoop meer kleren kopen, omdat ze nou toch gewoon thuis zaten. En ze verveelden zich gewoon even kijken wat er online te doen is. En er komt alweer een pakketje aan de deur. Apps zoals TikTok, YouTube, Instagram, de influencers die daarop zitten, die pushen ook ontzettend het materialisme en het consumentisme. Waardoor we allemaal het idee krijgen dat wat bekendheid draagt, wij ook allemaal in huis moeten halen. En dat is heel erg logisch, want we willen er natuurlijk als mensen heel graag bij horen. Overigens blijft 11% van de kleding die in Nederland in de winkels komt onverkocht. En uit onderzoek van NVO Nederland blijkt dat circa 6,5% van de kleding onverkocht achterblijft bij producenten, groothandels en fashionbedrijven. Een directe verklaring voor het verschil tussen die percentages, die kan niet worden gegeven. Dus wat er met de rest van de 4,5% van de kleding gebeurt, dat weten ze niet. De gebruiksfase. Uit onderzoek blijkt dat vrouwen, jongvolwassenen en mensen in grotere steden meer kleding hebben dan mannen, oudere volwassenen en mensen die in kleinere steden en dorpen wonen. In 2013 gaf bijna 70% van de Nederlanders aan tussen de 5 en ruim 20 ongedragen kledingstukken in de kast te hebben hangen. Als deze kleding alsnog wegdeden, dan was het omdat het niet meer paste, omdat het überhaupt nooit gedragen wordt of omdat de kleding kapot of versleten is. Zoals ik net al noemde, die €16 voor een kledingstuk. Ik vind het zelf bizar weinig, maar daaraan kun je wel zien dat de concurrentie tussen bedrijven steeds groter wordt en dat dus ook verwacht wordt dat de prijs steeds lager wordt. We eisen ook als consumenten dat alles veel goedkoper wordt. En dit is best wel een probleem, want doordat die letterlijke waarde van een product daalt onze emotionele waarde aan het product ook ontzettend. Als ik een broek koop van €200, zorg ik er veel beter voor dan wanneer die broek maar €10 kost. Dat betekent niet dat die broek van €10 minder goed is. Er wordt jaarlijks per huishouden €3 uitgegeven aan reparatie van producten en €5 aan het wassen en stomen van speciale stoffen. Wanneer je nadenkt over hoeveel de reparatie van een product of het goed zorgen voor een stof of een kledingstuk kan doen voor de levensduur van een product, vind ik dat ook echt bizar. Maar ik moet toegeven dat ik zelf ook nooit een kledingstuk laat wassen of stomen op een andere plek. En ik ben zelf heel slecht in de was doen. Dus dat zet me wel een beetje aan het denken over hoe goed ik zelf voor mijn producten zorg. Omdat we dus steeds minder waarde hechten aan kleding, omdat het zo goedkoop is, komt kleding ook veel sneller dan ooit tevoren in de afdankfase terecht. Voor de afdankfase zit wel nog een klein circulair stukje tweedehands kleding. Dat zit wel nog steeds in de gebruiksfase. Dus als ik iets via Vinted verkoop of ik doneer het aan het goede doel en iemand draagt het vervolgens, zit het nog steeds in de gebruiksfase. Pas wanneer het echt weg wordt gedaan,
dan wordt het afdank. Alright, de afdankfase. We gooien allemaal ongeveer 40 kledingstukken per jaar weg. 60% van deze kledingstukken worden weggegooid bij het huiselijk afval. Wat betekent dat ze worden verbrand zonder dat we erover nadenken of dat misschien nog ergens anders bruikbaar voor zou kunnen zijn. Het gewicht in afgedankt textiel is per inwoner van Nederland van 1993 tot aan 2017 gestegen van 8 naar 15 kilo. Dus dat is bijna een verdubbeling in kledingstukken en textiel dat we weggooien in een jaar tijd. Veel van de kleding die we afdanken komt uiteindelijk terecht in de internationale tweedehands kledinghandel. En nu kun je denken, nou goed nieuws, lage lonenlanden en derde wereldlanden die krijgen onze kleding. We hebben ze allemaal gered. Tenminste, dat is wat ik vroeger dacht als we kledinginzameling op school hadden. Maar de waarheid is een beetje anders. It's sweat. You should not put it in the bed. It is like an insult. It's an insult. It is insult. It is insult. In Europe and UK and Australia, America, they think Africa here, we are not like a human being. Sorry to say to use this. Het is niet zo dat ze daar zo broodnodig kleding nodig hebben dat ze maar vodden gaan dragen. Ze willen natuurlijk ook gewoon fatsoenlijke kleding dragen. Het is voor de kledinghandelaren in dit soort landen ook een belediging dat wij kleding met vlekken en gaten naar ze toe sturen met een soort redderscomplex. Deze kleding kunnen ze namelijk helemaal niet doorverkopen. En deze kleding die ze niet kunnen doorverkopen, die eindigt uiteindelijk gewoon op een hele grote hoop met textiel die verbrand zal moeten worden. En dit zorgt weer voor een hele hoop luchtvervuiling in deze landen. Ook is het zo dat die enorme massa's kleding die wij ze toesturen voor een veel lagere prijs verkocht kan worden dan de traditionele kledij, die in die landen dus steeds meer aan het verdwijnen is. Zo wordt traditionele klederdracht alleen nog maar gedragen op speciale dagen, in de kerk, etc. Voor de rest van de tijd wordt er gewoon goedkope westerse kleding gedragen. Dit gaat ten koste van dus niet alleen de cultuur, maar ook de traditionele ambacht in deze landen. Nou, dit zijn een aantal belangrijke dingen die er dus mis zijn met de kledingindustrie op dit moment. Mocht ik nou dingen vergeten zijn, laat het me vooral weten. Er zijn vast dingen die ik over het hoofd heb gezien en die ook heel erg belangrijk zijn. I think the consumers have a big role to play there. Because your consumption pattern doesn't have to be responsible only. You have to make sure that it's not exploited. Nu we weten waar de problematiek ligt, kunnen we ook gaan kijken naar hoe we dit op kunnen gaan lossen. En dit doen we ook weer aan de hand van die 4 stadia. Er zijn trouwens 3 partijen die een grote rol spelen in dit verhaal. En dat is ten eerste de markt zelf. Dit gaat dan over bedrijven, organisaties, winkels, merken, dat soort zaken. De tweede is de overheid, want zij maken natuurlijk de wetten en regels en zij hebben ook een hele grote invloed op deze markt. En ten derde, dat zijn wij, de consument. En wat wij kunnen doen, dat ga ik nu behandelen. Mocht je nou meer willen weten, dan zijn er allemaal bronnen en linkjes die ik in de beschrijving heb geplaatst. Maar met de lengte van de video in gedachten ga ik alleen even focussen op wat de consument kan doen. Want dat is waar jij en ik ons het beste op kunnen focussen op dit moment. De productiefase, daar hebben wij als consument minder controle over natuurlijk. Maar er zijn ook dingen die we wel kunnen doen, namelijk meer transparantie eisen. Wij mogen van een merk eisen dat ze dieper duiken in de wereld achter hun productieketen en dat ze al die problemen daar gaan uitzoeken, want dan weten wij tenminste wat we aan een merk hebben. Daarnaast kunnen we kritische vragen stellen en om die kritische vragen te kunnen stellen, kunnen we onszelf beter inlezen over de producten, over de textiel, over het maakproces, etcetera, etcetera. In de retailfase kunnen we gigantisch veel doen met z'n allen. En het meest belangrijke is eentje die we misschien liever niet horen. En dat is dat we echt met z'n allen minder moeten gaan kopen. We moeten beter na gaan denken over wat we gaan kopen, waarom we het kopen en of we het ook echt nodig hebben. Dit bewustzijn van je koopgedrag noemen we slow fashion. En het woord zegt het zelf ook als gewoon het tegenovergestelde van fast fashion. Nou, mocht je nou echt iets nodig hebben, dan kun je altijd duurzamer gaan kopen. En dat betekent uitzoeken welke merken wel duurzaam handelen. En wat ik zelf merk is dat heel veel bedrijven en merken die duurzaam zijn op hun website een kopje met duurzaamheid of sustainability of iets met de aarde of groen hebben staan. Lees wat zij zelf zeggen over de ethiek achter hun bedrijf en hoe duurzaam ze daadwerkelijk zijn. Daarnaast zijn er apps en websites zoals bijvoorbeeld Good On You, waar je merken in kunt typen en dan hebben zij al vaak voor je uitgezocht of dat merk daadwerkelijk ook duurzaam is. En dat aan de hand van mensen, de planeet en dieren. Ik hoor ook heel vaak mensen zeggen dat duurzaamheid heel duur is. Hoeft niet per se altijd zo te zijn, maar mocht je dat nou ook echt vinden, dan zijn er nog altijd tweedehands winkels. En hier hebben ze
alles wat je nodig zou kunnen hebben. Ik vind het altijd superleuk ook om naar een tweedehands winkel te gaan. Ik doe het heel graag met mijn huisgenoten of met vriendinnen. Je vindt altijd dingen waarvan je niet dacht dat je ze zou vinden. En die toch eigenlijk stiekem best wel leuk zijn en vrij uniek. Wat heel veel mensen ook vaak zeggen tegen me als ik het heb over tweedehands kleding kopen, dan zeggen ze ja, maar ik vind nooit iets leuks. Ik vind het zelf nooit zo erg wanneer ik in een tweedehands winkel ben en ik vind niks, want ik heb ook niet per se iets nodig. Wanneer ik echt op zoek ga naar een broek of een trui of een jas, dan weet ik ook waar ik naar zoek. Dus dan ga ik heel specifiek kijken. Dus dat heeft ook weer alles te maken met meer bewust kleding kopen. Dan kun je altijd nog dingen lenen, leasen of huren. Mocht je nou een 3-delig pak nodig hebben, dan kun je dat denk ik beter huren dan het kopen, want tegen de tijd dat je het nog een keer nodig hebt, ziet je lichaam er wel heel anders uit. Ziet de mode er weer heel erg anders uit. De trends. En vind je het misschien überhaupt niet meer mooi. Of denk je, ik heb het al een keer gedragen, dus ik ga het niet nog een keer aantrekken. Je kunt dus dat soort dingen ook beter misschien huren of leasen. Of je leent het gewoon van een vriend of vriendin of van een familielid. Vraag gewoon even rond. Hey, wie heeft er nog een mooie gala-jurk liggen? Dan hoef ik geen nieuwe te kopen. Want ik weet zelf ook, ik draag niet graag bij een hele bijzondere gelegenheid iets wat ik al eerder heb gedragen. Dat is heel logisch, want je wilt er toch weer fris en mooi en nieuw uitzien. Dan vind ik het altijd leuk om iets te lenen van een vriendin van mij of een huisgenoot of van mijn zussen. En dan draag je ook vaker dingen waarvan je zelf niet had verwacht dat het leuk zou staan, omdat je er zelf niet zo gauw naar omkijkt in een winkel. In de gebruiksfase valt voor onze consumenten denk ik ook een hele hoop te halen wanneer het gaat om beter zorg voor onze producten. Ik had het straks al even over je kleding laten repareren, zelf repareren of naar de stomerij brengen. Dit soort dingen zijn vaak goedkoper dan je zou verwachten. En op deze manier heb je ten eerste veel langer plezier van je kleding en hoef je ten tweede ook minder snel nieuwe dingen te kopen. Ik denk dat het ook heel erg waardevol is om regelmatig door je kast heen te gaan, uit te ruimen wat je wel nog of niet gebruikt, kijken of dat iets misschien nog leuk is in een outfit of op een bepaalde manier je kast indelen, zodat je al je kledingstukken ook goed kunt bekijken. Ik denk dat heel veel van de kleding, tenminste persoonlijk, die ik niet veel draag, dat komt omdat het achter in de kast ligt. Of omdat ik het ergens weggestopt heb. Of omdat ik het gewoon... Ik zie het niet echt. Dus ik draag het ook niet. Dus ja, haal het een keer gewoon allemaal uit je kast. Maak stapels van wat je wel en niet draagt. En vraag je ook af, waarom draag ik dit niet? En kan ik het niet toch nog op een bepaalde manier een beetje meer leven geven? En mocht dat echt niet lukken, dan kun je het natuurlijk tweedehands aanbieden, aan iemand geven, verkopen op websites zoals Vinted of misschien Marktplaats. Ik weet niet of mensen dat nog gebruiken. En wanneer je dan toch aankomt in de afdankfase, probeer altijd je kleding te recyclen, te doneren, te zorgen dat het toch nog een leven heeft. Want er is al zoveel textiel op deze planeet. En polyester vergaat niet. Alle polyester die ooit is gemaakt, is nog steeds aanwezig op aarde. Dus probeer er in ieder geval voor te zorgen dat het niet bij het huiselijk afval komt. Of dat het op een bepaalde manier toch op die grote kledingberg terechtkomt. Doe daar ook je onderzoek naar. Het is echt waard om daar wat tijd in te gaan steken. En over het algemeen gewoon meer bewust te worden van wat je doet met je kleding. Dan was het dat vanuit mij naar jullie. Mocht je nou vragen, opmerkingen, feedback, reacties, tips, tricks, persoonlijke ervaringen of andere dingen hebben die je graag wil delen, dan kan dat in de reacties en anders via mijn socials. Slide gewoon even in de DM, zou ik zeggen. Ook als je nog een goede idee hebt voor nieuwe video's of onderwerpen, is het ook allemaal op dezelfde plek welkom. Dan rest mij alleen nog jullie een hele fijne dag te wensen. Zorg goed voor jezelf, zorg goed voor elkaar en tot snel. En ben je nou een familielid en denk je, hey, deze sok, daar heb ik er ook een van, alleen dan in spiegelbeeld en zonder een microfoon erin. Laat het even weten, dan kunnen we ze herenigen.